Ja, dat klopt. Het is een hele ongelukkige uitspraak. Ik denk dat het niet alleen op Bonaire slecht is gevallen, maar wat ik begrijp ook op de andere eilanden natuurlijk. En dan ook nog niet eens Bonaire, Saba en Seja, maar ook de landen, zeg maar. Inderdaad, wij vinden het zelf ook eigenlijk onvoorstelbaar dat nu 11 jaar later zulke ja, foutjes gemaakt kunnen worden. En wij hebben dat dan natuurlijk ook meteen kenbaar gemaakt. En we verbazen ons eigenlijk over de prioritering die wordt gegeven aan weer een bewustwordingscampagne. Terwijl bij onze Bonaire web die doet al aan bewustwording. Die doet al elke maand geven ze tips voor bezuiniging en besparing. Maar waar het eigenlijk echt om gaat, waar we al ondertussen meer dan een jaar mee bezig zijn, is het verzoek van WEP en EZK voor een subsidiëring van hun verduurzaamheidsplan. Ja. En daar hebben we nog steeds geen reactie op. Ja, oké. Wat zegt dit aan u over het besturen van deze eilanden, laten we zeggen meer dan 7000 kilometer ver van ons? Nou, het laat wel weer eens zien dat het toch een ver van een bedshow blijft. En dat is eigenlijk wel jammer, 11 jaar later. Zeker jammer als je ziet dat er bepaalde bewindspersonen zijn geweest die wel heel erg hun best hebben gedaan voor de eilanden. Maar het is jammer dat dit nog niet bij alle bewindspersonen het geval is. Ja. Er is ook een ander geval, staatssecretaris Knops, die gaat loslopendigheid aanpakken, tenzij die minimum sociaal nog niet geregeld is. Dat is ook weer een voorbeeld. Kijk, ik denk dat dat ook wel een belangrijk onderwerp is, of in ieder geval zeer belangrijk wordt gevonden voor Europees Nederland. Maar zoals je weet, voor ons aan deze kant van de plas is de discussie omtrent het bestaansminimum een veel groter en belangrijker onderwerp waar we graag wat meer aandacht voor willen hebben. Niet alleen aandacht, want we zien wel dat er meer aandacht voor is, maar we willen concreet meer acties op dit onderwerp. Dus we weten allemaal ook dat je moeilijk met mensen aan de slag kunt gaan over toekomstige zaken als hun basisbehoeften nog niet zijn voorzien. En basisbehoeften begint met een degelijk inkomen, een degelijk bestaan voor een persoon, waarbij voeding geregeld is, maar ook een dak op zijn hoofd. Ja. En daar begint het bij. Dus voor ons is dat een van de belangrijkste onderwerpen. En daarna kunnen we het hebben over de andere onderwerpen. Oké. Mevrouw De Nijer, naast deze brief die is gestuurd naar de minister, hebben jullie ook naar andere partners gestuurd? Ja, we hebben ook naar de commissieleden van de Vaste Kamercommissie Koninkrijksrelaties gestuurd. Omdat we zien dat daar de nodige aandacht is voor de eilanden en dit ook wel belangrijk is, zeker in de discussie als het gaat om bijvoorbeeld ons verzoek voor steun voor WEP.